Het kasteel, Château de Vianden. Rieke! Kom nu. Rieke, zit eens op. Hey, dat is lekker.
Pom. Aan de Zuren. Het heeft aardig huishouden hier zo. Die vier overstroomt bijna de camping. Eerst stonden we hier vooraan. We moesten van de campingplaats verhuizen naar een terpje hoger omdat het water in de rivier de Zuren zou gaan stijgen. Na de hevige regenbuien van de afgelopen dagen. En dat gebeurt heel gecontroleerd. Dan zetten ze wat sluizen open. En dan kan het zo gauw ongeveer 30, 40 centimeter tot een meter kan het gaan stijgen. Maar wie het wel heel leuk vinden, nou, behalve wij dan, het zijn deze gasten. Kijk maar, daar gaan ze. De eendjes. En ze dobberen lekker op de stroom mee. Ze hebben ook een eigen poeltje hier. Gisteren stroomde het net iets harder, dus nu is het rustiger. Maar het is gewoon heel vol. En het water moet in ieder geval zijn weg vinden. We zijn net ingepakt. Tent op de motor. En sommigen die gaan nog vertrekken. We gaan weer naar huis vandaag. Kamperen in Luxembourg. Bij Hache-Chaparral. Ofwel de camping Le Moulin. Ja. Een paar mooie dagen. Droog gelukkig. Op de heenweg was het hartstikke nat. Het regende pijpen stelen. We gaan dadelijk even wat eten. En dan gaan we richting huis. Pinksteren 2024. Follow me and see you soon. Ja.